Dit is een tijdelijke winkel van Kabel Noord in het centrum van Kolm. Bedoeld om de klanten in Kolm die we straks op glasvezel gaan aansluiten nog beter te bedienen. Wij zitten zelf natuurlijk in Dokkum. Je merkt dat daar toch heel veel mensen dat gebruiken om naar ons kantoor te komen. Om vragen te stellen, formulieren in te vullen, af te leveren. En die voorziening hebben we natuurlijk niet in Kolm. Maar wij dachten dat het is misschien toch wel goed om nog wat extra aandacht voor die glasvezelaanleg te krijgen. Waar mensen hun vragen kunnen stellen, zich kunnen aanmelden. Dus laten we hier maar eens een weekje gaan zitten. We hebben natuurlijk iedereen daar al ruim van tevoren over geïnformeerd. Dus alle Kolmers hebben een brief voor ons gehad. En die staat precies dat wij hier een week open zijn en nodigen ze uit om hier te komen. De mensen hebben al de brieven en het materiaal in huis. De schouwers zijn ook al begonnen in Kolm. Die komen bij iedereen thuis kijken wat de situatie nu is. En met de mensen overleggen hoe ze het willen hebben. Want het kan zijn dat je nu bijvoorbeeld de aansluiting van de kabeltelevisie achter de tv in de kamer hebt. Maar dat je hem straks eigenlijk toch liever in de meterkast zou willen hebben. Nou, dat kan. Daar moeten we dan even over praten. En even kijken van wat zijn de voor- en nadelen. Kan dat in uw woning? En dan meten wij dat op. En dan spreken we met de mensen af waar komt de nieuwe aansluiting in uw woning. De aanleg in de straat zal waarschijnlijk ergens vroeg in het voorjaar klaar zijn. Dat hangt een beetje van de winter af. Nou, dan hebben we nog een paar maanden nodig om iedereen echt aan te sluiten en de boel over te zetten van de kopernetwerk naar het glasvezelnetwerk. Maar ik denk dat dat in april, mei helemaal klaar is. Ja, en een heel mooi punt natuurlijk, dat je hem aan zijn beginnen in het boetengebied bij Dokkum, steeds met zijn Brandenhuis, Raad, Jonem. Dat is toch wel een hele mooie, unieke klus die hem daar aan hebben, hè? Ja, dat is een hele unieke, dat zeg je terecht. Daar ligt helemaal niks, behalve een klein lijntje van de KPN. Maar die mensen hebben heel traag internet. Maar door een extra subsidieregeling van de provincie kunnen we daar nu ook binnenkort los. En dan kunnen we 40 woningen ook op glasvezel aansluiten en van heel snel internet voorzien. Ons uiteindelijke doel is dat zoveel mogelijk mensen, liefst alle percelen in Noord-Friesland, mee kunnen doen met de glasvezel.